Je ziet hij eigenlijk niet. Hij is langer. En ik was dus in de groep van heel Nederland gezet. En het is eigenlijk heel Nederland heeft een foto van mij gezien waar ik niet eens van wist dat die überhaupt bestond. Hey, wat leuk dat we zus naar je nieuwe vlog zijn van seizoen 3. Vergeet net te abonneren op mijn kanaal en nog die blauwe tonkjes even omhoog. En volg me op TikTok en Insta. Bis naar Oranje Section, dan kun je mij weer appen. Dit gebeurde de verleden week. Which famous YouTubers are focusing on textiles industry? Persvraag. It's your decision if you will expose me or not. I will not cooperate anymore. Ik beziek je. Kost het wat het kost. Die foto's van mij net online komen. En zij stuurt ze gewoon zelf. Let's meet online. Just start the game of Fortnite. En dan stuurt Anton, dus ik nog gewoon een of andere dickpic achteraan, hè? Krijg ze hoor. Allebei. Ken ik dit echt wel? Daar is de seks shoppen. Bij een kringloopwinkel. Het is gewoon het goeie Good Cape. Want het is natuurlijk alle keer wat de haast. Je mag erin. Wat de f***, Jen, hast mij hackt. Du bent echt fucking jaloers op mij, hè? Ik help jij toch steeds. Echt heel erg dom van jij, dat mij uit die kalk ooit hast. We want you to be a soldier. If you continue to help, we will destroy all your pictures. I have to think about it. Ik ben ten wol in die server bleun. En ik ben achter die hacker omgaan. En ja, ik weet waar het is. Maar goed, dat zal ik daar net meer onder Noor zingen. Oh, Jen. Deze week nog even een lange Q&A, want ik krijg echt zoveel vragen. Maar ik zal eerst mijn onwensen van de kringloop even zenden. Tje, dit heb ik dus alle keer bij de kringloop gekocht. En dat heb ik gewoon liekevolle kosten. Als bij de Zalando en de Mango en de Primark. En het binnen dus gewoon haast liekevolle kleerstikken. Dus stel je weten welk setje als het leukst wist. Tadaa! Echt super chilly os. En die broek, die ging natuurlijk al. Super leuk. Het shirtje is echt super basic, maar dat maakt het niet uit. Want dat rokje, dat maakt het outfit helemaal lauw. Het leuke erom vind ik, is dat die achterkant van het rokje dus langer is dan de voorkant. Zit lekker. Ik heb het rokje aangehouden, maar dit leuke blouseje erbij ging. Het is een super fijn stofje. Ik vind dat kant zo mooi. Alleen, hij zit super strak. Vet mooi met die lege recht. Gewoon kringloop. Super leuk. Ik vind het echt een mooie stof, omdat het zo oerint. Maar het is gewoon net echt mij. Ik zet hem wel op Vinted. Dan is Noor de blind mij. Jumpsuit. Jumpsuit. Vet lekker stofje. Het zit echt heerlijk. En wat ik altijd leuk vind, is dat die dingen die zitten los. Dus kerst ik nog dit zou leuk in die hier knopen. Wauw! Ik vind dit zo leuk. Het is alleen nog een beetje een urkjurk. Hij zit tot hier en tot hier. Maar hij is wel heel kort. Ik krijg net dicht. Ja! Woe! Tadaa! Oh, wat een mooie achterkant. Ik denk dat dit al zo'n jurk is die ik nog niet in de kast hing en dan nooit aandoog. Ik wil me krek een prinses. Het is misschien net helemaal mijn stijl, maar het is wel echt super mooi. Het doet me echt denken aan die fitting van die hysterische jurken die ik hier heb. Het alleen nog net. Nee. Dus het is krek niet zo goed. Je ziet hij eigenlijk net. Hij is langer.
Ja, dit vind ik zo chill. Dat die boezen erin zitten. Ik vind hem zo toch echt leuk. Denk ik. Maar ja. Hoe dat de hele dag zou zitten? Geen idee. Zonnetje. Hey, super tof. Je reageren nog steeds echt vet volle. Ik ga er even terug in. Charlie D'Amelio, die reageert first. Nou, dat is natuurlijk altijd goed. Ik heb een spraakbericht gekregen. En dat vind ik op zich heel leuk. Maar vorige keer vreeg ik natuurlijk wat die 90 plus ads weer. Goedemorgen. Heb het zelf ook meegemaakt. Als jij er meer over wil weten, hoor ik het graag. Ook hoe ik het heb gestopt. Tot de dag van vandaag word ik nog geappt. Maar toen kreeg ik steeds 99 plus ads op Snapchat. Maar 90 ads op Snap. Wat binnen dat? Maar tuurlijk wil ik weten hoe het er van elkaar is. Graag zelf. 99 ads, dat zijn mensen die je toevoegt op Snap. En hoe het nou is gebeurd is, er zijn foto's gemaakt van mij, zonder dat ik dat wist. En die zijn rondgegooid op Telegram. Telegram is een app waar eigenlijk foto's rondsturen van meisjes. Weet er dus famkes dat ze dan online staan? Nou, dat denk ik wel. Ik denk nog dat ze elke dag stalkt worden. Dit is echt heftig, man. Echt. En ik was dus in de groep van heel Nederland gezet. En dus eigenlijk heel Nederland heeft een foto van mij gezien waar ik niet eens van wist dat die überhaupt bestond. En hadden ze mijn Snapchat erop gezet, dus mijn naam op Snap en mijn telefoonnummer, mijn Instagram en waar ik woon, waar ik op school zat, waar ik werkte, alles eigenlijk. En ik werd eigenlijk altijd wel lastiggevallen op schoolwerk, buiten, op Snapchat, op Insta, alles. Eigenlijk durf ik bijna nooit meer Leeuwarden rond te lopen, omdat dat is eigenlijk de grootste plek waar het rond is gegaan. En het is nu wel wat gestopt. Maar je houdt niet altijd tegen. Maar hoe ik het nou heb gestopt is, ik kende dus een goede vriend van mij, die had een best wel een bekend account op alles, op TikTok, op Instagram, Snapchat. En die heb ik dat verhaal verteld. En dat is heel vaak gedeeld. En toen is het eigenlijk wel min of meer best gestopt. Zo heb ik het een beetje kunnen stoppen. Maar het heeft mijn leven wel echt veranderd. Ik heb ook, want het is best wel erg natuurlijk. En je beschadigt gewoon iemands leven. En het blijft gewoon je hele leven achter je aan zitten. Dat is natuurlijk ook niet leuk voor mijn vriend en voor mij en voor mijn familie. Dus ja, dat is eigenlijk een beetje het verhaal. Dat is heftig. Allereerst, echt, dank je voor delen. Echt, respect. En dit is dus waar ik bang voor ben. Het is echt mijn angst. Bizar dat iemand het lef heeft om alle gegevens erbij te gaan. Dus net alleen nog online, maar ik gewoon telefoonnummer, website, squallen, alles. Echt bizar. Dat internet haar het brutsen, maar dat doordat ze dat je die vriend het zijn die dat dan weer via het internet stopt had, dat vind ik bijzonder. Dit ene verhaal dit te zien hoe verschrikkelijk gevaarlijk het werken kan op social media, maar hoe krachtig het eigenlijk is, maar wat heeft hij dan in? Misschien ben ik iets te nieuwsgierig, maar wat heeft hij dan in? Wat is er zijn? Het terug oren meestal toch, oké, nou kap ik ermee. Hoe gaat het? Nou, dat vind ik altijd lief als meestal dat vreeg je. Het gaat op zich wel beter. Ik zit nog steeds wel in de stress over wat er met die foto's te gebeuren gaat. Ik heb natuurlijk nog wel met die hacker praat, maar ik weet nog steeds niet of ik hem wel vertrouw. Ik heb nog steeds geen gezicht bij. Ergens verloren trek wel wat, want ik besef me nou gewoon steeds meer wat er aan de hand is in die kledingindustrie. No one knows their story, how they survive making these clothes for first world country. I see the brand names all the time. The tags remind me the tags I have seen in Rana Plaza collapse. Ik ben gewoon heel oors over dingen zoals goed kepen kleden. Dus ja, het gaat wel goed, maar er gebeurt gewoon heel veel. Nee joh, lekker bezig. Had hij maar geen dikpik moeten sturen. Nou nee, dat hij inderdaad misschien net wel moeten. Ik ben er echt samen mee bezig om ervoor te zorgen dat die foto's net op het internet belanden. En hij zet ze er gewoon vrijwillig op. Oké, zijn holle stiet er dan misschien net op, alleen nog zijn lul, maar ik vind het echt heel vreemd. Het is dus maar gewoon krek.
Dat alles wat ik mij meidje, dat het hem gewoon niks doet. Hey Jennifer, hier een berichtje vanuit Brabant. Het lijkt me leuk om met je te appen. Hoe zou ik kunnen helpen met te hacken? Nou, groetjes wederom naar Brabant. Hoe help ik eerst? Nou, ik krijg waarschijnlijk nog meer vragen. De kerst natuurlijk daar altijd mij helpen. Om achter die antwoorden te komen, want nog net alle foto's ben vet. Maar de kerst natuurlijk op een andere manier helpen, want wie snel erachter ben hoe die kleren makken worden. Kerst er ik natuurlijk voor kiezen om minder kleren te kepen. Dan helpt zag ik al. Of keep je 2 gewoon kleren in de kringloop. Heb ik niet. Is dit een Anton of is dit Anton? Dit is een Anton. Die heeft me appt. Ik ga niks sturen. Is dit natuurlijk heel ingewikkeld. Deze Anton, ik weet dat Sto net iets stuurt heeft, maar mijn Anton Jirre, die het al een dikpik stuurt. Dus deze Anton, die voelde zich waarschijnlijk beledigd, ingewikkeld. Ik snap het. Hey Jennifer, ik heb een tip. Je moet gewoon met Anton praten erover en zeggen hoe het voor jou is. En wat ze van je willen. En daarmee moeten jullie elkaar helpen. Groetjes Floor. Ja, dat is een goede tip Floor. Maar met Anton praten is best lastig. Hij is nou echt leuk, dat ten eerste. Maar ik je voor, hij was natuurlijk altijd offline. En dat hele corona gebeurde bij zijn HTMM. Ik ken net even samen bij hem Delgen. Dus ik weet dat ik met hem praten met, maar ik vind het zelf ook lastig. Praten over dingen die niet weg zitten. Tag in to live. Ik weet net hoe ze het uitspreekt. Ik ga je elke keer taggen als ik dit steeds zie. Kiest mij taggen? Dat is oké, dat mij, maar waarom? Als je mij taggen kiest, is dan een stalker of elke keer? Ik snap het. Dus even nu. Misschien weer wel een toerist. Gewoon even checken. Ik snap het net. Lees het even uit. Of ik zucht de tag of erbij kom, is ik prima. Creator Mansion. Site, pak die hacker. Ja, dat keek dan. Thanks for the support. Er zit een vinkje achter hun namen. Check het even. Oors dan Creator Mansion. Vreeg Sto, dien volgers even om mij te helpen. Ik zie je trouwens nog een management. Creator Mansion. Creator Mansion. Misschien is dat wel wat voor je. Zullen we Oors gewoon samen een keer een TikTok met je? Lijkt me leuk. Roblox Kids site. Ik ben ook Fries. En toen ging het los. Tristan. Ik ook man. Linny site. Yes, ik ook. Hoef geen ondertiteling. Pokémon site. Ik ook. En Jilles Veenstra die zei: lekker man. Fries is gewoon een prachttaal. Ik vind het allegaar maar mooi. Dat merk ik goed. Dat er nog mensen binnen die het mooie taal vinden. Want wist, er ben ik heel veel mensen op TikTok bijvoorbeeld. Die denken dat ik een beroerte aan heb. Dus ik heb het voor die mensen heb ik het even ondertiteld. Belong to the city. You already post half nudes on your Instagram, so who cares if you think about it. Oké. Dit klopt. Kom bikinifoto's. Iedereen doet dat in mijn rug. Dus daarom heb ik er nooit op dat moment echt bij stilstaan. En achteruit denk ik, ja misschien weet dat ik net heel handig. Maar aan de andere kant, ik ben wel trots op mijn lichaam. Dus dat maakt dan ik wel zendelijk. Ik vind hem dubbel, maar deze reactie vind ik wel een beetje hut. Het is natuurlijk net zo dat als ik halve naaktfoto's verspreid, dat een oor het terughoudt om mijn hele naaktfoto's dan maar iedereen te delen. Dat is echt een hele gekke beredenatie, dus. Leuke vlog weer, Anton is daar, maar ja. Oké, ja. Wat Anton hier net is net helemaal 100, dat klopt. Maar dit is misschien niet een beetje heftig. Ik denk dat ik net even follow loslitten, want ik ken er gewoon net bij mijn hollen. Teken met mij NL, die zei: check mijn account even please. Oh, zij kan heel goed tekenen. Ja, shout out. Mooi account. Absoluut. Dat wie hem alweer. Dankjewel voor al je reacties. Bloed het vooral van. Volg me op TikTok, Insta. En liken, abonneren. En appen natuurlijk mij mee. Deze vlog weer iets meer omtrent die comments. Want ik kreeg zoveel reacties dat ik dacht, ja, daar moet er even op reageren. Maar volgende vlog van volgende week zag je hem natuurlijk weer volle meer van wat ik dier. Thanks. Tot dan. Adieu.